Zaadnoffelijk is het dus. Geen motorgarage, maar alleenig een zacht zoemjen en het loert van de wien en de vogels. Ja, dat is natuurlijk prachtig mooi. Hè? Het is de eerste route hier in Noord-Nederland en het is wat nice. Hè? Het is elektrisch varen. Je had zelf krijgt ook ervaren. Dus just alles om die heen. De natuur, de vogeltjes, de beestjes. Prachtig. Omdat de route bedoeld is voor alleenig elektrische boten, maar je motorboten er eens net mee komen. Maar het optreden doet de provincie van eerst nog net. Je begint wel monitoren. Dus we zullen wel zien van, goh, wordt er misbruik van maken. Als dat in een grut pad gebeurt, dan zullen we wel daar op een positieve manier, middels voorlichtingen, wel proberen om dat wel te beperken. Uiteindelijk kan er bekeurd worden, maar dat is net de insteek. Jonken deze wordt ik werken aan een route in de Oude Veen en in de Driewouden. In totaal goed voor een investering van zo'n 6 miljoen. De nieuwe vaarroute en het elektrisch varen past goed in het provinciaal beleid. Ik denk dat het heel erg belangrijk is voor de toekomst. Je ziet bij auto's wel heel veel elektrische auto's al, maar je ziet ook, het kan ook hartstikke prachtig met boten. En als we dat, is het heel belangrijk dat we dat heel erg stimuleren. Botenbouwers binnen al langer uitzoeken van het elektrisch varen. De sloepen binnen nog wel prijzig, maar ook voor de Lietse beurs is de toekomst. Het is heel goed geschikt voor Lietse bootjes. De vermogensrange loopt van een hele kilowatt tot 10 kilowatt voor het Lietse, de spul al. Dat is al prima te doen. Dus het kan voor iedereen bereikbaar worden? Het kan zeker voor iedereen bereikbaar worden. De verantwoordelijke man bij de provincie doch er zelfs nog net echt onder het dwarsem varen mij. Ik heb een hele mooie boot, helaas nog net elektrisch. Daar houdt het correct alleen hoe maar ik wil hem graag elektrisch mooi zien. Ja, je ervaren alles, volle better. We hebben helemaal geen bootje. Nee, ik kom uit de Wouden en daar varen we iets minder.